Goedemorgen, welkom bij Vlogmasdag. Wij hebben deze ochtend een superleuke ontbijtbox aangekregen. Kijk hoe tof. Deze is trouwens van de Breakfast Club, maar ik zal de handle hier op het scherm zetten. Kunnen jullie het terugvinden? We gaan fijn brekkie hebben met de kerstboom. Cozy! Oké, dit is gewoon echt te zot voor woorden. Huh? We're in heaven! Kijk, amai. Alles moeten lezen. Lezen? Dat, ja, wat dat alles is. Ruiken en lezen. Zelfs charcuterietjes, pannenkoeken, kava, koekjes, kerstkoekjes, broodjes, eikens. Zelfs gembershotjes die we hierna gaan, op het einde gaan doen. Kava, echt fruitsla. Echt koffie zelfs en thee zat er ook bij. Dus ik heb een kamille thee, want dat zat erbij. En een pakje koffie, maar dat hadden we te laat gezien. Ja. Niels had al zijn koffie gemaakt. Maar dit is echt wel zot. Kijk die pannenkoeken. Wauw. En Milky wil het ook, hè, Milk? Ondertussen zijn we, hoe laat is het? 3:30? 4:15. En zijn we een wandeling aan het doen. Hey. Hey. Leuk hè? Niels heeft enkel een t-shirt en een jasje aan. Goeie bal, Niels. We zijn terug van onze wandeling, wel even. En we liggen ondertussen in de zetel. Te chillen. Hey babe. Hallo. Ik ga mijn schmink eraf doen en dan ga ik een maskertje doen van Foreo. Ik ga de Youth Chunky, of hoe noemt dat? Denk ik, ga ik doen. En ik heb ook thee op staan. Want ik ga een slaapteetje drinken van Pukka. Niels heeft mijn slaffen gepikt. Een beetje aan de kleine kant. Wat zijn ze aan de kleine kant? Jij hebt ook iets grotere voeten, hè? Mijn slaffen. Slaffen gang. Mijn zijn toch mooier, vind ik. Oh. Jokeske na. Jokeske. Volledig in de night. Ja, jij bent helemaal Nike. De swoosh. Nike. Ik ben een sportieve persoon. Dan. Ja, ik ben Bobo Tremolo. En mijn slaffen zijn van Lot 72. Thanks babe, met de kussentje. Wat? Ik loop elke dag van de zijde naar de damkap en doe. zo sportief zijt je, hoor. Shit man. Echt, ja, Nike is echt uw merk dus. Ik ben trouwens over water aan het kijken, maar Niels moet kijken. Niels moet naar het toilet, waar elke mens kijkt, hè. Dus dat is niet raar, hè. Ja, best inderdaad, anders heb je een probleem als je niet kunt kijken. En ik ga nu een vlog. Wat? Ja, dat is een probleem. Ik ga nu vlog kijken van Julia en Hunter, want Niels zit toch altijd echt een half uur of zo op toilet. Oh, wie zijn lief doet dat nog? Echt. Allee, er zijn ook veel vrouwen die dat doen, weet ik, omdat je dan even op je gemak zit. Maar ik vind dat zo... Wat? Ja, oké, Niels zit maar een kwartier op het wc, maar dat vind ik nog echt super lang. Ik zit echt...
kwartier. Ik zit echt 2 seconden op het wc. Ik voel, ik moet naar de grote wc en dan ga ik naar de wc. Dan is het eruit en dan ben ik ook klaar en dan ben ik terug buiten. Hè? Ik snap niet wat dat je dan anders moet doen. Maar oké, ik ga dus mijn schmink eraf doen en ik zie dat ik hier een pukkel heb. En ik wil daarop pitsen, maar hier heb ik een koortsblaas gehad overlaatst. Al wel echt zeker een maand geleden, zeker. En je ziet dan nog altijd dat litteken, dus ik durf hier niet op te pitsen. En hier had ik ook een puist, ook al 3 weken geleden. En dat is nog altijd rood, alleen een litteken. Als iemand, ja, nu is weer boven aan het in de gang. Als iemand een idee heeft hoe ik dit wegkrijg, ik heb al, wat heb ik al gesmeerd? Thermalex en zo Cicaplast of zoiets. Iets van La Roche voor littekens. Ik weet niet juist hoe ik het noem, maar het gaat niet weg. Ik krijg het niet weg. Zo, en ik krijg altijd zo pukkeltjes rond mijn mond als ik pukkeltjes krijg. Ik mag niet klagen, want overall heb ik zo goed als geen pukkels, tenzij af en toe aan mijn mond. Zoals nu ineens random en 3 weken geleden. Dus ja. Oké, mijn make-up is eraf. As you can see. Nu ga ik mijn Foreo doen. Ik heb dat overlaatst al eens in een video laten zien, denk ik. Hashtag no spawn. Dat is gewoon iets wat ik absoluut echt zelf heel graag gebruik. Dus ik ga nu het Youth Junkie maskertje doen. En deze is Intensive Renewal Collagen Infused. En aangezien ik al niet meer van de jongste ben en bijna 30 word, heb ik het nodig. Mijn treatment is done, mijn maskertje. Voelt altijd zo fijn. Ik vind echt zo iets tof. Dat kost wel wat, denk ik. Allee, dat kost wel wat, weet ik. Maar ik vind dat wel echt super tof om te gebruiken, die UFO. Ik doe dat wel echt graag. Oké, nu gaan we denk ik zelfs nog een over water kijken als niet zo het toilet is. Maar ja, voor de rest denk ik dat we vandaag niet meer heel veel gaan doen. Dus ik zal zien als we nog iets vloggen. Ja of nee zelfs. Oké, Niels is terug. Ik heb even mijn bril in mijn haren gezet om dan naar achter te doen. Niels is een lekker koekje nog aan het eten, want dan bijt ik wel eens bijten. Want die heb ik nog niet gegeten. Kerstmis. Echt kerstkoekjes. Lekker, hè? Ja, heel lekker. Ik zat deze morgen in onze ontbijtbox. En ik zal trouwens daarvan ook de link onder in de beschrijving zetten. Want ik weet dat velen dat wel gaan willen. Want het is echt wel de moeite. Die ontbijtbox was echt... echt de moeite. We hebben ook nog wel redelijk wat over, dus morgen vroeg weten we wat eten. Oh. Maar het was echt wel heel lekker. En ook echt zo vers allemaal. Ik ben eerst wakker, ik ga alles opeten. Alles? Oh ja. We kunnen ze rollen op het werk. Ja, dat is waar. Oké, gaan we over water kijken? Oké, wij gaan over water kijken nog. En dan gaan we slapen, want het is al 10 uur. Dus dat zal wel om 11 of zo gedaan zijn. Dus ik ga hier ook deze vlog afsluiten. Hopelijk vonden jullie het leuk. Dus zeker. Thumbs up. Laat ook een leuke comment na. En dan zien we jullie in de volgende vlogmas. Woep woep.